Muzikant. Nee, gasten aan tafel. Pieter de Boer is de recensent Duet. Als voorzitter van Lied en als muzikant is Pieter gek op mooie muziek en nieuwe bands. Klopt het hè? Ja, helemaal weer. En hij ging dit keer naar de Tjerkentour van Esther de Jong. En vertelt dadelijks wat hij ervan vond. En nu bepraten we een uitstalling van onstwarmend talent. Ja, nou 4 6 hier of 3 hier van zwitten, creëren, voortsmieten, opnieuw beginnen. Zit het er nou op. De afstudeerklasse van de kunstacademie in Ljouwert heeft juist haar een diploma kregen. En vier het, ja, hoe kan het ik oors? Maar een uitstalling, deze heet Being. En de 3 kunsters binnen nou bij ons. Gepke Hoekstra, Vrouwtje Kooistra en Joran Koning. Afstudeerd. En ze hebben een diploma. En hij dat diploma ik mooi. Nee. Of net? Nee, dat nog weer net. Dat net. Maar wel stikken van je afstudeerwerk. En dat is hartstikke leuk. Joran, ik wil even bij beginnen. Want hoe lang is dat eigenlijk hoe die om af te studeren? 3 hier. Ik ben niet ready, ben ik instreamd. Dus 3, 4, 5. Ja, en waarom net het volslijnen stik? Omdat de tallettingscommissie om mijn werk zegt dat ik misschien wel 2 jaar oerslijn koe. Ja, door hier is al ervaring. Ja. Want dat is natuurlijk wel een beetje de vraag. Hè, van, je bent nou gediplomeerd, maar wanneer ben je nou kunstenaar? Wat denk je? Ik wil kunstenaar, voordat ik begon. Precies. Ik hier alleen nog zelf hoe ik meer achtergrond en meer ambacht leren, zeg maar, om meer uiting te kennen aan de dingen die ik graag vertellen wil. En ik hield vaak aan exposities meidien, maar op een gegeven moment mist gewoon, meer manieren van uitdrukking aan wat je bezighoudt. Ja, want heb ik wat nou? Kunnen we dat voor maar even zien? Wat is het te zien bij van jouw werk op? Van mijn werk, dat is een belibbenis. Je kan ervaren, je kan onder een groene wolk lezen op een bar. En ik ben op zoek geweest naar rest. Waar kan je tot rest komen? En ik kan mezelf fotograferen laten in pyjama op een begraafplaats. Ja, je leest onder een hele grote BM, hè? Ja, precies. Wat de pyjama ga je nou ik om? Ik ga de pyjama nou ik om. Wat ken je van dat? Ja, ik ben in pyjama, mijn onderziek gaat oor. Kun je misschien nog even omheen gaan? Ja, meestal nog even beter. Het is een liedse versie, ik heb volle grutte daar hing je. En wat is het eigenlijk voor werk? Want het liep het wel op een print of zo? Of... Het is geborsteld aluminium. En het is dus fotografie. Mijn hele werk Mijmekor is een installatie, maar dit is er een onderdeel van. Er zijn een aantal van dit soort platen en er zit leven in, omdat er dus beweging in zit, terug dat spiegelt. Ja, ik zeg in deze gids die we kregen. De catalogus, centraal thema in het werk van Vrouwtje Kooistra is het verlangen naar kunnen zijn, je veilig voelen, stilte en vooral rust. Ja. En dat is in de pyjama dus? Is dat de ultieme... Ja. Vind ik wel heel erg erbij. En in mijn onderzoek kwam ik er wel achter dat dat een item is waar meest het uitbeelden kerst. En voor de rest is het als je ergens je veilig voelt, kan je direct sliepen. Zeg maar naar een beest, die leidt ergens te koesten waar hij zich veilig voelt. Ja. En dan had ik geen pyjama, maar ik wel. Ja, mooi. Ja, ik zeg van Gepke Hoekstra, Waterspreun heeft kunst als spreekbuis gevonden en schuwt het maatschappelijke statement niet. Nee. Nou, lees dat maar eens even uit. Nou, dat wie is onderzoek. Ik heb scripties maken. En ik ben een statement kunstenaar. Ik hoor dingen, alleen nog bepaalde maatschappelijke onderwerpen, zoals de positie van de vrouw. Dat mooit me. Daar ben ik met Dwaan. We gaan nog heel veel stappen te zetten. Dus ik ga een installatie van 60 beeldjes. En dit is het is een opeenvolgende serie. En dit is de conclusie uit 2 eerdere series die ik maken ga over de positie van de vrouw. En wat zeggen we voor beeld? Ja, ik ken er overloos over lullen, maar... Ja, dat redden we dat doen we net, nee. Maar dit is eigenlijk een vrouwenbeeldje die al die oren 60 zijn van kom maar jongens, laten we nou steen gaan. En wat het de hand steeds maar strijdbaar is. Hè? Want je had, dit is een oorbeestje, als alles uitstaat op een ierde, dan bloedt zo'n beestje oor, dat is een vrouwelijk beestje die het zichzelf reproduceert. Dus de bron van leven is echt vrouwelijk. Dat is het materiaal? Of nee? Het materiaal is PLA plastic. Ja, excuseer. Biologisch afbreekbaar. En dit komt uit de printer.
Ja, de 3D-printen, toch? Ja, Alles is er zijn printen. 60 beeldjes die het boeten en binnen staan. En die binnen te besjen. En ik hoop dat het mensen gewoon een tink zet. En daar vind ik eigenlijk willen in. Om de discussie op gang te brengen. En de beweging in de mensheid. En hoe ze denken en hoe ze doen. En die vorm die is een beetje van dat beestje. Maar het lijkt het wel alsof ze die orenbeeldjes erbij pakt. Dat ze een beetje uit haar sculp komt of zo. Precies. Ja, dit is de laatste. En de eerste is gewoon een bal. En de tweede is, dit is het beestje. Dus als het onder een microscoop lijst, dan is dit het beestje, de Bedello Idea. heet het. Oh, maar dat is juist dus een stadig, komt die vrouw meer naar boven. Ja, en de boodschap is, laten we alsjeblieft eens een keer steen in en dus plak innemen. En dat is dan Odien. Ja. Wat voor cijfer kreeg je ervoor? Nee, wie had je Nee, doe maar Pieter. Nee, het gaat vooral om het proces en dan mag die besluiten, die keuzes maar verantwoord zijn. Kerst dat net, haast een probleem. Oké. Ja. Nou, dan wil ik even naar Joran, want die het. Ja, ik zeg die gruttewerk al, hè, dat is een hele grote installatie, nevens mij. Juist er op een foto, want ik zie Buma klopt. erbij, Borgmaster Buma. Ja, mijn Sibrand Buma, dat Ja, klopt. Ja. die heeft die speciaal voor die werk. Maar ja, omschreeuw het alsjeblieft even, want het zit wel vaardig nou. Nou, dit masker is uit een serie van treien. Ik ga een fictieve, mild gewelddadige terrorismegroep in het Lippenroppen. De Sud Liberation Front. De Soet. Het Pakken Bevrijdingsfonds. En die beweging die oervallt oerheidsgebouwen en kantoren om mannen te bevrijden van hun pakken. Al dan net vrijwillig. En van hun roofbuit, dus de stropdassen, de overhemden en de pakken, maak je ze in dit geval maskers en kunstwerken om een statement te maken. En mijn vraag wie wat zou er barren had al die mannen die het wat zezen ha in hun pakken, in hun uniform, dat uniform net met dragen zoenen. Wat zou dat communiceren? Dat worden mensen. Lieke als us meer, denk ik. Nou, ik had er geen antwoord op, maar wel een soort antwoorden of ideeën. En ik wil in elk geval de vraag oproepen met deze collectie die ik nou maken ga. Ja, want het werk, waar je Farihes, dat is dus echt helemaal opbouwd. Ik zeg al, je stropdassen. Ja. En inderdaad, bloesjes. Een overhemd en stropdas, klopt het. Want het liep het op zo'n soort van masker wat die oude ridders ophielden. Ja, dat wie mijn inspiratie ook. Ridderhelmen, maar ook het Venetiaanse carnaval. Er zitten ook wat tribal elementen zitten er ook in. Dus er komt een heel soort uit de kunst, geschiedenis, uit culturen, komt in mijn werk samen. Ja, want en dat het echt wel wat een link tussen in mijn koor. Nou, praat hij hem daar om als je het waan hoort? Nou, mijn zoon. Of mijn Wie zoon? ben mijn zoon en we bekritiseren haar werk ook. In positieve zin, zodat we weer verder denken kunnen en andere dingen zich weer ontwikkelen kunnen. Ja. Maar Wat minder man in pak kan zo de budgetten dat er wat meer vrouwen, maar de vrouwelijke energie de macht kunnen pakken. precies, nou, als vrouw hebben we heel wat man nodig die positief staan en het zijn ook gelijkheid van mensen. Daar gaat het eigenlijk om. En vaak word ik voortzet als feminist, maar dat vind ik net egalistisch dan beter wie voor gelijke rechten. En daar hebben we nog een slag te slaan. En ik denk dat dat ik link naar mijn werk. Want die veilig vielen had ik te meidje mij. Dat is die gelijk veelst als die een gesprekspartner of werst op bezoek is. Dus dat had linkt wel weer heel erg sterk met elkaar. En zoals bij Joran, zeg maar het man-vrouw stuk. Maar we het hebben over gender, ja of nee. Voor mij natuurlijk. Iedereen is welkom en iedereen mij tot reis komen. In het wezen zoals best. Dus dat linkt heel sterk in elkaar. En dat hield ook voor de oren. Juist, zeker. Oren studiegenoten. De expo jit ook being. Over het wezen, you to die. En kunstenaars reageren natuurlijk op de wraad om haar heen. Dat kan haast net oors. Nee. Dus dat is ook ons oerkoepelende thema. Hoe is het om nou te wijzen, te lipjen? En dat levert een heel verskate expositie op. We haar zelfs technologische, bijna wetenschappelijke kunst hebben. Het is, En haast niks is ouderwets schilderwerk. er toch? is geen enkel klassiek schilderij in Liesje wat onder morgen hing. Nou, dat is
Ja, bij die 1. Maar er zit geen listje om, hè? Jawel. Oh ja, wel is het zo. Als je nou zelf weet hoe het eruit ziet, ga naar de Kunstacademie in Lauwert. Het is maar een paar dagen, dus je moet er op tijd bij wezen. Ja, Nee, het is een weekend. Ja, of een weekend van 12 tot maar 4 uur kist naar de Grenzenstritwaai in Lauwert. En dan keer dat begin. Ben je hem er dan echt zelf alle dagen bij? Of gewoon om te beurten wat? Meeste dagen, Meeste dagen dus wel. in ieder geval ben er 12 van u. Ja. Oké, nou, Ja. Paat van Jem leidt hier om als kunstenaar nou de vrouw te oefenen. En we nodigen hem graag uit de volgende keer dat je hem zelf een grote uitstalling hebt. Nou, deal. Ja? Dobbe. Zullen we hem dan weer? Dank u wel. Absoluut. Ja. Dank je. Wat vondst ervan? Ja, we zullen nou wat voesten van. En